Wat we aantroffen was een stoffelijk overschot en nog wat restanten van een lichaam. Hier hebben we een gedeelte van het dossier, het mysterie van de Franse koning. Het verzoek dat wij hebben gekregen is van deze meneer die in Canada woont. En dus het kwam via zijn advocaat het verzoek en meneer was zelf ook aanwezig bij de opgraving. Ik heb ergens gelezen dat er zelfs 800 boeken wereldwijd over geschreven zijn. In 1810 beweert ene Wilhelm Nouwendorf dat hij de zoon is van de onthoofde Franse koning Lodewijk XVI. In 1863 neemt koning Willem II bij koninklijk besluit een opmerkelijk besluit. Nou ja, die heeft formeel erkend dat Karel Willem Nouwendorf wel degelijk een nazaat is van de Franse koning. De familie Nouwendorf, zoals ze oorspronkelijk heette, woonde destijds in het Ginneke in Breda. Die zoon die zou dan weer een zoon hebben gekregen die dan hier begraven ligt op de begraafplaats Zuilen, de protestantse begraafplaats. Voor de afname van een DNA-test werd een stoffelijk overschot opgegraven van Charles-Édouard de Bourbon. Overleden 30 januari 1866. Er werd onder andere een stuk van de kaak aangetroffen. En daar is een stuk materiaal van afgenomen. En verder is er van een dijbeenbot een stuk afgenomen. Dus dat is doormidden gezaagd en daar is een schijf van meegenomen. Ja, de essentie is eigenlijk de twijfel of hij nou wel of niet dus een nazaat is van de Franse koning. De familie Nouwendorf. En die restanten, dat is de afspraak, die worden later terugbezorgd en weer bijgezet bij het graf. Is er 145 jaar na de dood en na de afname van DNA van Charles-Édouard de Bourbon duidelijkheid of het hier gaat om de Franse troonpretendent? Ja, dat is voor ons nog een open vraag. Ik heb daarna een half jaar nog eens navraag naar gedaan bij de betreffende advocaat. Op dat moment was er nog geen resultaat bekend. Mij is toen toegezegd dat als er resultaat zou zijn, dat wij daar ook over zouden worden geïnformeerd. En tot op heden is dat niet gebeurd. Daarmee blijft het mysterie nog steeds een mysterie.